Aan tafel inmiddels de schaatsgoden van weleer, mag ik toch wel zeggen, jongens. Mark Tuitert, Eben Wennemars en Rintje Ritsma. Want de koorts begint langzaam op te lopen. Nog 130 dagen en dan is de openingsceremonie van de Olympische Winterspelen in Pyeongchang. De schaatsers beginnen nu zo langzaam wat een tikkie nerveus naar elkaar te kijken. Dan hebben we het nog niet eens over de tijden. Nee, wie heeft er iets nieuws? Wie maakt gebruik van het laatste snufje? Schaatspak, pleisters, bril, het kan allemaal gereedschap zijn op weg naar die 1/1000ste seconde voordeel. Zo is het. Ja, zo is het zeker. Wat is nu? We gaan straks duiken in het verleden met alle gektes waar jullie ook heel even in geloofd hebben en die niets voorstelden. Maar dat is ook het leuke eraan. Wat is nu het verhaal van de dag, Erben? Nou, wat nu is, afgelopen weekend, de eerste wedstrijden zijn al geweest. En er zijn er hele snelle tijden gereden. Bijvoorbeeld Michel Mulder, Olympisch kampioen van het Waleer. 2,5 jaar lang echt gemarteld, niks. Niks lukte, maar afgelopen weekend heeft hij voor het eerst weer een 34 gereden. En dat is voor een sprinter superbelangrijk op een hele mooie schaats. En waar lag het aan? Nou, ligt natuurlijk weer, hij heeft ook voor het eindelijk weer voor een nieuwe schaats gekozen. Daar kijken ze allemaal naar. Want niet alleen hij, maar ook bijvoorbeeld Koen Verweij. 1,5 jaar lang toch een beetje aan het zoeken. Doet allemaal rare dingen, maar hij is er op het moment wanneer het erom gaat, staat hij er gewoon weer. Heeft hij afgelopen weekend 1,46 gereden. Maar nieuwe schaatsen in de zin van net nieuw? We gaan zo meteen vertellen over al deze schaatsen. Het zijn allemaal oude schaatsen en eigenlijk is het allemaal gekomen, eigenlijk allemaal een variant op de vaste schaats. Maar nu heeft bijvoorbeeld deze fabrikant heeft weer gewoon een nieuwe schaats gebouwd. Gewoon niet kijken naar wat het verleden was, gewoon helemaal overnieuw opbouwen. En heeft een hele andere eigenschappen. En dat is spannend, dat is spannend. Noem één nieuwe eigenschap. Waarvan jij denkt, de buis. Had ik eerder willen weten. Nou, dat er een bepaalde spanning is, een bepaalde stijfheid in de buis zit. Waardoor de schaats een hele andere baan heeft. Waardoor de schaats makkelijker terugkomt op het ijs. Waardoor je makkelijker kunt sturen, waardoor je makkelijker snelheid kunt maken.